Goedenavond, dames en heren. Daar. Oh, goed, het begint al goed. Ik heb nou een chance. Je maakt het ook wel eens mee tegen, je wordt wel eens geconfronteerd hoor, in deze tijd met dat soort dingen. Want ik heb een tijd geleden, het is helaas ook weer historisch gebeurd, zoals het heet. En dat is namelijk het volgende. We waren een maand of 2 geleden of 3 geleden, waren wij gevraagd om in Stadskanaal op te treden. En het uur was, wat? Nee, ik dacht dat u het zei. Dat u even iets tegen Stadskanaal had of zo. En toen dacht ik, nou, dan kan je hier geen buil vallen, niet in Stadskanaal. Ik moest om 10:30 optreden. Dat had een waarschuwing moeten zijn. Want namelijk de directeur van Stadskanaal heeft een lofwaardig initiatief genomen. Hij houdt een drive-in. En die drive-in worden dan bezocht door 800 personen. En dat gaat woensdagmiddag om 11:30 gaat de klok. En dan stormen die 800 personen naar binnen. En die blijven er dan overnachten tot de volgende nacht 1:30. En daartussendoor krijgen ze beat en hop en popmuziek. En alles en nog wat. En ze mogen bier drinken en wat iets meer zijn. Ze krijgen lekker eten. En nu was het niet zo erg geweest. Waren de personen niet geweest tussen de 15 en de 17. Het waren dus geen personen. Er zaten 800 beesten, mag ik wel zeggen. En tegen de tijd dat ik kwam was het hek natuurlijk dermate van de dam. 's middags hadden ze gehad, Mouse en McNeil, Sandra en Andres. En ze al die prikkeljongens met die gitaren van Babbe come back en Babbe come home. En Babbe I love you. En Babbe rot op en Babbe krijgt de kleren. Weet je wel. Nee, allemaal Babbe tegenwoordig. Babbe, don't leave me, Babbe, Babbe come back. En dan denk ik, wat hebben ze nou de godverdorie over die Babbe. Dat is een ontzettend, die meid. Die gaat met al die orkesten, dacht ik, die Babbe. En ja, een allround Babbe is dat. En toen kwam s'avonds André van Duin met een leuke show met 10 dames, helemaal volle dames. En toen om 11:30 kwam ik vertellen dat ik in 1916 geboren was. Nou ja. Die keken mij aan alsof ik uit de tijd van Methuselem kwam, weet je wel. En toen ik dan zei, le pensionnat pour les enfants tombés, toen riepen ze met z'n allen, vertalen, vertalen, vertalen. En toen dacht ik, oh god, dit gaat mis vanavond. Ik denk, nou, we gaan over mijn lijk het gebouw niet uit, over mijn lijk niet. Ik moet een uur vol mij blijven een uur staan ook. Ja, als je weg wil rijden, die hele meute achter je aan. En dan ga je schandelijk af. En het erge van deze dingen is, dat collega's al wonen in Maastricht, hebben ze het over een uur al gehoord, dat je schandelijk afgegaan met die Stadskanaal. Ik denk, over mijn lijk niet. Dus ik denk, wat doe ik nou? Toen denk ik, weet je wat, ik hou met die hele geschiedenis van Tante Cor en alles hou ik op. Want dat zit niet zo lekker vanavond om 11:30. Ja, die jongens hadden de Cats moeten hebben of een lekker beat-ensemble niet. Maar nee, ik zat het te ouwe hoeren. Ja. En toen dacht ik, wat ga ik nou doen? En dan denk je pijlsnel. Ik denk, weet je wat, ik ga improviseren. Dat vinden ze misschien wel leuk. Dus ik vroeg 2 meisjes uit de zaal. En er kwamen 2 meisjes met hele mooie lange haren. Weet je, een beetje zenuwachtig op toneel ineens. En 3 jongens. En ik zeg zo, dan gaan we improviseren. Vinden jullie dat leuk? Ja! Ja, riepen ze toen met z'n allen. Ik zeg, wat zal het worden? En toen riepen ze werkelijk, het was getimed formidabel en ze hadden het nooit kunnen afspreken. Eén uit een puik van zoete kelen, zou Vondel gezegd hebben. Zo'n uit één mond, Barend Servet. Ja. Ik zeg, en wat dan wel van Barend Servet? Beloond, riepen ze toen met z'n allen. En die meisjes had dan meteen met die haren voor hun gezicht, weet je wel. Ik zeg, nou, dat kan niet hoor. Ik zeg, die 2 meisjes gaan niet bloot. Ja, riepen ze toen met z'n allen. Ik zeg, nee, want dan komt direct een agent naar binnen. En dan gaat die ouwe oom, 5 jaar van moeder, ik heb het niet gewild, dankjewel. Toen dacht ik, ja, wat nou? Toen zei ik, zal ik het doen? Ja, riepen ze toen met z'n allen. En toen riep er eentje, dat durft hem toch niet. Toen, nou ja, dan ben ik Amsterdam. Ik dacht, wat durf ik niet? En ik stond op en de broek ging rats naar beneden. Godzijdank had ik een rode slipper aan. Ja, want je zal er staan in je lange onderbroek uit de Achterhoek niet. Ja, dat is toch jammer voor gek. Enfin, nou, en toen zeg ik, en wat nou? Moet de slipper ook uit? Ja, riepen ze toen met z'n allen. Ik zeg, maar dan allemaal tegelijk. Allemaal tegelijk. En toen werden ze doodstil. En toen hebben ze me geapplaudiseerd alsof ik had gezongen O du holdene Kunst van Schumann. Zo dicht liggen de beiden bij elkaar. O du holdene Kunst en de broek uit. En toen ging ik naar huis terug. En toen dacht ik, het is toch wel treurig eigenlijk ook. Als je 57 bent, dat je je broek uit moet trekken om een stel kinderen te amuseren. Maar dames en heren, er zijn ook positieve kanten, want ik ben verleden week heb ik opgetreden in het Hofpleintheater. En toen kwamen er 2 jonge mannen naar me toe. 2 jongen, ik zeg jonge mannen, ik permitteer mij om het kinderen te noemen, nog 2 kinderen.
En die zei, mogen wij u wat voorzingen? En dan heb je zoiets van, weet je wel, dan weet je, ja hoor, doe maar. En dan denk je aan al die verhalen van er is geen talent. En de Songfestival is ook zo akelig geworden tegenwoordig. Geen leuke liedjes meer. En er zijn geen leuke dit en dat meer. En er komen 2 kinderen. Nou, ik wist niet wat ik hoorde. En meteen, ik zeg, nou, je komt vanavond op het toneel in Rotterdam. Het is dan de première. We hadden nog nooit op toneel gestaan. En dat sprak enorm aan de Rotterdamse publiek. Ze hebben daar, mag wel zeggen, een groot succes gehad. Het is niet overdreven als ik groot zeg. Ik ga het ook zeggen klein, maar het is niet leuk. Het was groot. Toen dacht ik, nee. Toen dacht ik, weet je wat, ik neem ze mee naar Den Haag ook. Ik vind het gewoon leuk, hun tweede première in Den Haag, dat u kennis maakt met 2 hele jonge jongens. De ene schrijft de tekst, de andere schrijft de muziek. En ze heten Frans en Roland, ik zal ze even halen. Ik hoop dat u ze aardig ontvangt, want u zult namelijk... Je hebt wel eens ineens van die kinderen, en dat weten wel een paar collega's... waar ik naderhand op terugkom in de zaal, dat je denkt, jezus, ja, dat is het. Hè, Teddy? Dat heb je dat gevoel ineens, Paul? Dan denk je, god, ja, dat zijn ze. En die kinderen zal ik nu, of die jonge mannen, zal ik nu ten tonele voeren. Het is de 2e keer dat ze in een theater optreden. En ik ben ervan overtuigd dat zij een lange weg gaan met z'n tweeën. Dames en heren, hier komen Frans en Roland. Voilà. Op een dag, lieve vrienden, wil ik anders zijn. Ik wil een andere kleur haar, bijvoorbeeld groen. Een nieuwe stem, een nieuw gebaar, 2 nieuwe voeten. Vanaf die dag wil ik ook alles anders doen. Vanaf die dag wil ik wonen in een ander huis. Andere meubels en een ander ledikant. Een ander lied om te zingen. Een splinternieuw geloof, een andere taal in een ander land. Ja, die dag, lieve vrienden, zal een feestdag zijn. Ik zal genieten op een andere manier. En voor jullie, lieve vrienden, plots een ander zijn. Ik zal opnieuw beginnen op een wit papier. Vanaf die dag wil ik niets meer doen zoals ik deed. Vanaf die dag zal ik onherkenbaar vrij zijn. Vanaf die dag zal er een nooit gehoorde melodie, een nieuwe liefde en een nieuwe pijn zijn. Op een dag, lieve vrienden, wil ik anders zijn. Ik wil een andere huidskleur, bijvoorbeeld rood. En nieuwe dromen, nieuwe wensen, mentaliteit. Ik ben na die dag misschien wat banger voor de dood. Vanaf die dag zal ik een oordeel kunnen vellen over wie wel of niet mijn liefde echt verdiende. Want zoals ik alles nieuw en alles anders wil gaan doen, wil ik na die dag ook nieuwe vrienden. De dromen die je opschreef toen je jong was, maken al je dagen tot een biervat. De dromen die je opat en verzwolg voor wat ze waren, maken al je dagen tot de dagen die ze zijn. De vloeken die je vloekte in de dagen van weleer. De uren die je telde in de dagen van weleer. De hoogten die je haalde in de dagen van weleer. De diepten die je peilde in de dagen van weleer. Alles komt weer en weer. Alles komt weer en weer. De dromen die je opschreef toen je jong was, maken al je dagen tot een biervat. De dromen die je opat en verzwolg voor wat ze waren, maken al je dagen tot de dagen die ze zijn. De klokken die je verblijden op de ochtend die je kreeg. De bellen en de stralen op die middagen van toen.
De kringloop die je voelde, oh zo diep, maakt een geluk, zo tastbaar geluk. Muziek, muziek, muziek. De dromen die je dicht toen je jong was, maken al je dagen tot een keerpunt. De dromen die je dineerde en nam voor wat ze waren, maken al je dagen tot wat ze zijn. Alles komt weer en weer. Alles komt weer en weer. Niemand heen de moer en ik ben blij, blij, blij. Ik ben blij, blij, blij en zing mijn lied. Dag huisbaas, belasting, dag schat, dag crediteur. Ik ben blij, blij, blij en zing mijn lied. Ik trek me geen moer van en ben blij, blij, blij. Ik ben blij, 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 al ben ik bang. Ik ben bang voor de strop die ik soms om mijn nek voel sluiten. Ik ben bang, bang, bang. Maar zing mijn lied. Al ga ik naar de hel toe, ben ik bang, bang, bang. Ik ben blij, blij, blij en zing mijn lied. Kom op zeg, we zijn jong zeg en hebben nog een toekomst. Ik ben blij, blij, blij en zing mijn lied. Ik trek me geen moer van en ben blij, blij, blij. Ik ben blij, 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 al ben ik moe. Ik ben moe van wat moet en zo, ach morgen gaat het beter. Ik ben moe, moe, moe. Maar zing mijn lied. Gaat niemand in de moer en ik ben blij, blij, blij. Ik ben blij, blij, blij en zing mijn lied. En als ik niet meer zingen kan, dan zal ik leren fluiten. Ik ben blij, blij, blij en zing mijn lied. Ik trek me geen fluit van en ben blij, blij, blij. Ik ben blij, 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 door dik en dun. Door dik en dun, bij hoog en laag zal ik steeds weer beweren. Ik ben blij, blij, blij. En zing mijn lied. Ik ben blij, blij, blij. Ik ben blij, blij, blij. Ik ben blij, blij, blij. Al ben ik het niet. Dames en heren, en van Amsterdam heb ik toen een tijdje gehuppeld en gedaan. En toen dacht ik, kom, we gaan naar Parijs. Ik had een Hotel Royal. Buiten stond chambre sans ascenseur. Ik denk, dat is heel chic, daar ga ik wonen. Ik nam meteen de 8e verdieping. Ik denk, kom. Dan heb ik nog een mooi vue de Paris, maar vergeet het maar. Want het was een hotel zonder lift, hè, sans ascenseur. En ik kon mijn eigen op zo'n Frans Le Couleur lopen en al die te achter. Tous les huit, ja. Kon ik al die achterhappen op. Nou, dan had ik een royale kamer. Ik schat hem 1 bij 1,5. Ik had een bed en ik had een tuimelraam en ik had een leuk klein tafeltje en ik had een poppenbadje staan. Een bain de poupée. Toen dacht ik, wat jammer dat ik nou de poupée niet meegenomen heb. Niet, had ik hem nog eens kunnen laveren, maar goed. Ik ben er ook eens een keer op geweest. Maar het was moeilijk om er vanaf te komen, dat moet ik wel zeggen. Op de 8e verdieping. Nou, en op een goede dag toen had ik 2 taartjes gekocht. 2 taartjes. Ik dacht, kom, dan eet ik vanavond 2 taartjes. En dan ga ik morgen weer bij de vegetariërs wat meer linzen eten, hè. Voor een paar francs wat meer linzen. En ik kom na 3 uur lang hard werken naar boven. En ik spring de grote kat het raam uit. Ik neem aan dat het een kater was, ik kon ze gauw niet zien. Hij was nogal vlug. En lag nog een half taartje op een bord. Nou, dat nam ik helemaal niet in mijn arme dagen. Dus ik meteen naar beneden, naar de madame de la concierge. Om het hele verhaal te vertellen. Ik zeg, madame... wacht even hoor, die kat is het raam uitgesprongen. Een moment hoor. Madame, j'ai vu un chat qui a sauté de ma fenêtre. Oh, maar monsieur Mot, c'est pas possible. Ja, dat is niet alles. Wacht even, madame. C'est pas tout, madame.
Die heeft mijn taartje opgevreten. Wacht even, die heeft mijn taartje. J'ai vu un chat qui a sauté de ma fenêtre. Et qui a mangé mijn taartje, wacht even. Qui a mangé un de mes couteaux de moi. Mais c'est pas possible, monsieur Mol, pauvre bête. Ik doordrammen. Madame, j'ai vu un chat qui a sauté de ma fenêtre. Et qui a mangé un de mes couteaux de moi. Dat vind ik niet leuk, hoe heet dat? C'est pas drôle. Nou, dat mensen werd gek van, maar die ging meteen de man halen. En die mannen zie je nooit, hè. Dat zijn hele kleine, venijnige mannetjes met zo'n broshaar en een klein brilletje op. En die lezen de blaadjes van het troisième arrondissement. Zitten zomer en winter achter een klein kacheltje en dan hoorde ik dit. Henri, écoute, il y a monsieur Mol du 8e, alors il dit à un chat qui a mangé un demi-couteau de lui. Qu'est-ce que tu dis là, madame? C'est pas possible, non, écoutez-moi. Ne fiche-moi la peine aussi, j'ai en train de mon petit journal, écoutez. Dis-moi, monsieur Mol, qu'est-ce que vous raconte ma femme? Qu'est-ce que vous raconte ma femme comme histoire, quoi, du chat, quoi? Le chat, quoi fait, monsieur Mol? Ah, dis-moi. Niet zo vlug, man, anders verstaan ik je helemaal niet. Comme je dis à madame, j'ai vu un chat qui a sauté de ma fenêtre et qui a mangé un de mes couteaux de moi. En c'est pas drôle, monsieur, c'est pas drôle du tout. Parce que, hoe heet het, ik heb niet veel geld. J'ai pas beaucoup d'argent, monsieur. Pas beaucoup. Mais c'est pas possible, non, il a bu, non, il est malade, non, écoutez, monsieur Mol. Mais c'est quand même pas possible, non, il est malade, il a bu, non. Dis-moi, monsieur Mol, où est-ce que vous avez acheté ce couteau, hein? Dis-moi. Expliquez-moi, monsieur Mol. Ja, wacht even vertalen hoor. Waar heb ik ze gekocht? Acheté, dus kopen, wacht even. J'ai acheté le deux couteaux, à côté, bij de bakker, à côté. Chez le boulanger, voilà. Alors, monsieur Mol, vous êtes à Paris, vous vous rendez bien de compte, monsieur Mol, vous êtes à Paris, donc en France, monsieur Mol. On parle français, monsieur Mol. Alors, il faut étudier, il faut bien lisser, il faut bien prendre le français, monsieur Mol. Il ne peut pas me emmerder ici, monsieur Mol. Dis-moi, si vous allez chez le boulanger, monsieur Mol, on achète des gâteaux, monsieur Mol. Gâteaux, ça, pour manger, caca, ça va là, dedans, monsieur Mol. On mange les gâteaux. Mange le gâteau, monsieur Mol. Et le couteau, monsieur Mol, c'est pour couper la viande. C'est pour couper... Ah, monsieur Mol, et maintenant, fiche-moi la paix, fiche-moi la gant, emmerdez-moi, non pas, mais non, je m'emmerde avec votre histoire. Déjà, quand même, ik ben idioot, Madeleine, quand même. Oh, nou, ja, wacht even. Nou, dan heb je rotgat en met mijn 2 cadeaus opgegeten. Ja, weet ik veel, dat cadeau en couteau, die is niet uit elkaar te houden. Ja, daar sta je wel voor lul, hè, als je dat... Ja... In Frankrijk, als je dan zegt dat de kat heeft met 2 messen opgegeten. En dan ga je weer naar boven, ja. Maar zo leer je het wel, hè. Le chat mange mon couteau. Dames en heren, ik vraag u gewaardeerde aandacht voor een van onze liefste showbizmeisjes, Corrie van Gorp. Ik zet me nagels in je vel, ik trek de haren uit je kop, ik haal je centen van de bank, ik maak de bedden niet meer op. Zolang als jij voor mij zo liederlijk vervelend bent. Ik laat me niet meer koeieneren door mijn eigen vent. Ik trek de knopen van je jas. Ik zeg het recht in je gezicht. En als je broek pas uit de stoom is, naai ik fijn je pijpen dicht. Ik zal je blijven pesten, iedere dag zolang ik kan. Je zult het weten, lieve man. Liefde, dat is heel wat anders heus. Mijn hart te diep. Toen ik jou pas leerde kennen, was je nog zo lief. Maar ja, dat hebben we gehad. Dan gooi ik zoutzuur in je bad. En als je naar kantoor toe bent, versier ik gauw een andere vent. Ik zal je blijven pesten, van de wieg tot in het graf. Je bent van mij maar zo niet af.
gaat. Mijn bloedeigen vriendin, die heeft hetzelfde gedaan. Die man is ook volkomen de vernieling ingegaan. En als je van de trap afloopt, maak ik de treden lekker vet. En als je naar beneden kwakt, dan zet ik bloemen bij je bed. Ik zal je blijven pesten, iedere dag zolang ik kan. Je zult het weten, lieve man. Liefde, dat is heel wat anders heus. Mijn hartedief, toen ik jou pas leerde kennen, was je nog zo lief. Maar ja, ik ben erin getrapt. Je was een levensgrote sof en daarom kietel ik mezelf en koop een bontjas op de pof. Ik zal je blijven pesten van de wieg tot in het graf. Je bent van mij maar zo niet af. En als je strakjes ouder wordt en je krijgt gordelroos of jicht, dan bel ik heus voor jou de dokter, maar ik hou de deuren dicht. En als die man dan staat te bellen, zal dat zalig zijn, terwijl ik zing dit lied voor jou, nur für dich allein. En als je 80 bent of zo en je zit bevend in je stoel, dan zal ik toch nog blijven drammen met diezelfde grote smoel. Ik zal je blijven pesten, iedere dag zolang ik kan. Je zult het weten, lieve man. Liefde, dat is heel wat anders heus. Mijn hartedief, toen ik jou pas leerde kennen, was je nog zo lief. Maar ja, het is voorgoed voorbij. Het was een hel voor jou en mij. En als je straks je ogen sluit, dan roep ik toch nog één keer uit. Ik zal je blijven pesten, van de wieg tot in het graf. Je bent van mij, maar zo niet af. Nee, nee, je bent van mij, maar zo niet af. Nee, nee, je bent van mij, maar zo niet af. Dames en heren, hier zijn Jut en Jul. En die gaan voor u doen wat u wil. We gaan improviseren, als ons dat lukt vanavond. En dan vragen wij u ons een aardigheidje toe te roepen wat wij kunnen doen. Hè, zuster? Ja, misschien weet u... Zuster de Leur. Misschien weet u een leuke zin waar we mee moeten beginnen. Ja. Of iets waar we mee moeten eindigen. Juist. Of een leuke zin, of een situatie, Ja. of een voordrachtje, of iets dergelijks. Voor Albert dan. Nou, nee, voor jou liever. Ja. Ja. Wat? Lekker eten. Graag. Waar woont u? Kom maar zo bij u. Ik hoor aan die stem dat u het goed doet. Ja? Lekker eten, dat is één ding. Wat nog meer? Huurdersbureau, hoe heb je moeilijkheden? Ja? Wat? Auditie in de opera. Auditie in de opera. Huurdersbureau, lekker eten. Is er nog iets? Het heeft wel ergens iets met elkaar te maken. Eerst het huurdersbureau. Is er nog wat auditie in eten, de... jongens? En dan lekker eten. Wat vind je ervan? Nou, goed, ja, Wil jij auditioneren in de opera? Ben jij een zangeres? Ja. Ben jij... jij bent Greet Deutenkom. En ik ben, hoe heet die? Van het Holland Festival ben ik, hè? Hier, moment. Ik zit altijd achter de piano. Ik was Daas een kindje. Ja. Ik ben dus geen de grondver. Ja, jij bent, weet ik zeker wie je bent. Gaan we niks geven, als je maar iemand bent. Zo. Laat die, ik zal dat spelen. Ik hoor je even niet, want ik ben bezig aan een rhapsodie te componeren voor het Holland Festival. Ah ja, ja binnen, binnen. Ja, ach, Greet Brouwenstein, kijk eens wie er is. Ja. Dag mevrouw. Dag mevrouw. Dag. Den Daas. Ik ben Christine de Grondver. Pardon? U bent Christine in de grondverf. Ah, ik ben... Ja, ja, ja.
Komt u een beetje mee in het licht graag, ja? Waar kwam u voor? Het is zo, het is vandaag toch de middag dat je allemaal moet voorzingen, is het niet? Ja, juffrouw Christine, ja. Nou, ik had graag voorgezongen willen hebben, meneer. Als u misschien heeft u misschien een genre. Het is toch voor de komende opera, hè? Ja, dat is het wel, ja. Zo, ja. Nou ja. Ik zou zeggen, kan ik iets van u horen? Ik heb geen blad muziek bij me, maar misschien heeft u wel... Nou, we hebben eerst nog... heeft u... Hoe gaat uw stem? Op alle manieren, meneer. Ja, wat Zou vindt ik- u, had u gehoord? Nou, ik wil graag van u even een sopraan horen. Een sopraan? En een mezzo, hè, de helft van de Dat is sopraan, dus dus de niet, halve hè? sopraan. Ja. En dan graag een castrato. Ja. Dat komt weinig voor bij dames, maar we hebben het wel eens nog. Ik zal het proberen Ik wat zou ik voor u doen kan, Nou, meneer. laat ik even horen, dus de sopraan. Hoe had u dat gedaan? Wel, had u een zin gewild? Of hoe had Ja, u wacht u even. O, gij die uit de duisternissen komt, keert weer terug. Ja, ik zou zeggen, gaat u gang. O, gij die uit de duisternissen, dat is uit Faust, hè? Ja. Dat is Greetje uit Faust. Zet u nog eens op. Ik moet zeggen, uitstekend. Greetje Grondsterren, en bedoel Christientje. Mag ik nu een mezzo horen? Wilt u dan zingen, wacht even, een moment, dus uit de troubadour is dat. Kom, laten we nog eens vrolijk wezen. Ja, is uit de troubadour, ja. Op mezzo. In mezzo? Ja, graag. Is dat net zo? Dat is half omhoog. Mezzo is half. En als u net had u sopra, sopra gaat opla, en mezzo gaat wopvo. Dus even, zet hem maar weer terugnemen, begrijp je? En weer terug. Meneer, hoe was de zin ook niet? Kom, laat ons nog eens vrolijk wezen. Ja? Kom, laat ons nog eens vrolijk wezen. U bent, nou ja, ik wil zeggen, u heeft een begaafdheid. En dan nog, dan hebben Het we is nog... alleen maar als ik zing, meneer. Ja, dat begrijp ik. We hebben vaak namelijk, dan doen wij die opera van Theobaldi Flicker. Hè? Nee, dat is... Ik was nog niet uitgesproken. Nee. Wacht even, Nee, het was... ja, en daar hebben wij een castratenstem. Ja, hè. maar dus- Dat is dan Maar een zal ik zanger dan uit... die lage Moment. nemen? Nee, we We hebben hebben geen die lage lage. castratus. Oh, we hebben alleen maar hoog. Ja, en dan zijn dan... Dat is een opera die 2 knapen uit de Sixtijnse kapel. En die zingen dan... Oh, Oh, laat het wonder nog eens gebeuren. maar als... Nee, Gaat u gang. meneer, mag ik even vragen wat voor wonder? Als u aangenomen wordt voor de rol, dan zullen we het daarover hebben. Ik wil alleen de aanzet even horen van u. Is dat heel hoog, Het meneer? is dramatisch en ja, ontzettend hoog. Ja, Is dat met u de zei... coloratuur? Nou, het gaat nog... Het kan erbij, hè. Sommige kas hebben kool. Nou, rituur. U bent aan een kascola-rituur. Niet waar? Het is in verband met het opzetten van het lichaam, ziet u? Nou, die zijn al weg, dus u kunt er weinig nog wat opzetten. Maar goed. Mag ik dan nog één dramatische sopraan vragen? Wat is dan moment?
is al weg, zie ik. Dat is jammer. Ik had Denk de je dat mantel. ik een rol kan krijgen? Ja, meneer? nee, ik had de mantel. Maar kunt u zo... u komt... Ja. U zingt dan... Moet ik bij zingen, meneer? ja, u moet lopen en zingen als Ja. het gaat, hè? Ja. U bent een boze heks. Boze? Uit een Italiaanse opera. Oh. Nee, ze doet het zo wel. Ja. En je zingt, waar rijdt het zo speet, waar rijdt het zo speet, waar rijdt het zo speet, hè? Door En ze nacht doet en wind? dreigend, nee. Ja, door nacht en wind, Ja? ja. Oh. En dan zeg je, dat ben ik, dat ben ik, dat ben ik. Hiiii, weet je wel? Oh ja. En zo uithalen als de walkuren. Ja. Kan je dat? Nou, meneer, ik heb het Ik nog zou nooit zeggen, gedaan. pomp ze even op en laat eens wat horen. Rijdt het zo speten, rijdt het zo speten, rijdt het zo speten, nacht en wind. Dramatisch, dramatisch. Wat? Hoi, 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 hoi. Hoe was het verder, meneer? Ik zou zeggen, zullen we hier maar een einde maken als u nog even zegt, dat ben ik. Dat Zing. ben ik! Nou, we zouden het anders trekken. Nou, het huwelijksbureau, wat was dat? En het volgende nummer. Ja. Huwelijksbureau. Ja. Mag ik misschien een of ander sjaaltje van een dame wat ik op mijn hoofd kan knopen? Ik krijg het weer terug. Niet zo vlug, ik zit net. Laat het rustig even trainen. Juffrouw Annie. Juffrouw Annie. Juffrouw Annie, wil je even open doen? Ja, meneer. Nou, het zit zo, meneer, ik ben Ali de Vries. Mijn moeder heeft een brief geschreven, ze zegt, wordt nou eens tijd. Je moet nou eens het huis uit. En daar een zodoende reden? ben ik hier terecht bij het bureau God zegen de greep. Ja. Ja, Nou, als u het zo noemen wil, mevrouw de Vries, dan Ja. Juffrouw de Zo, Vries. ik neem ben aan. Ali de Vries, ik kom Ali, ja, dat heeft u al uit verteld, ja. Walcheren. Uit Walcheren. Uit Walcheren. Dat is een end weg ook, hè? Mijn moeder zei dat ik nou maar eens huis uit moest. En zodoende ben Ja. ik hier. Ze Ja. zegt, nou grijp er maar eens eentje. Maar mevrouw, mag ik even rust? Mag ik even Ja. rust? Ja. Zeker. Mag ik vragen, mag ik eerst, u Is heet hier waar, Ali, meneer? ja mevrouw, ja. Het heet hier, u bent Ali de Vries, als Ja. ik het wel heb. En uw Zeker. leeftijd mag ik graag even Ja, hebben van u. 56. En, Ja, kijk, mijn moeder heeft gezegd, ik moet nou maar eens het huis uit, nietwaar? Het heeft lang genoeg geduurd. Dus ze zegt, ga nou maar eens opzoden, Hannessen. oh, Ja. ja. En zodoende, hè? Ja, Ik vraag me af, heeft u misschien iets op voorraad? Dat ik misschien kan bekijken? Nou, ze liggen niet in de laan, mevrouw. Oh, nee? nee. Oh, nee, ik wou wel even gauw even kijken nemen natuurlijk, hè? Heb je niks op voorraad? Nou, nee, eigenlijk niet. Dat is eigenlijk verboden, hè? Oh. Ja, dat is verboden. Bij Candy is dat Ah. verboden. Ja. Nou, die ken ik niet, die ken ik Nee, niet. dat kan goed ook. Nou, moet dus luisteren, u hebt niks op voorraad. U Nou kan me nee, niet, ik heb wel wat gipsafdrukken voor u. Maar die Nou. zijn nog niet klaar. Oh, die zijn... Nee, oh, nee. dat is zo. Dat is jammer. Nou ja, in ieder geval... Heeft u een bepaalde Ja. keuze? Heeft u groot, klein, een forse, een Ja. stille, een drukke? Ja, wat zal ik zeggen? u bent- Wat? Ja, ik zei niks. Ja, nee, ik denk even na, nietwaar? Ja. Het zit zo, hè? Ja, Oh, ja, wat- overval. Ja, weet je wel, het is zo donker hier. Ja. hè? Nou, het zit zo, ik durf het eigenlijk niet te zeggen, meneer, Nee, maar maar, u bent wat nu ik rustig. zo gehad willen Ja. hebben is, ik wil zo graag een kippetje. Ik wil zo graag een kippetje, meneer. Ja, ik hoor u mevrouw, Ja. maar als het nou een haantje was geweest, had ik er misschien nog in kunnen. Nou, ik zie u en een kippetje niet zo zitten, nee. Nee, nou, dat is jammer voor Ja, mij dan. maar- Voor maar- mijn moeder ook. Ja, Die hoezo? had geloof ik ook een kippetje willen Oh hebben. ja, uw moeder ook. Ja, we toch met de Pasen natuurlijk. En misschien nog op iets anders ook, of niet? Nou, nee, ik geloof dat ik maar naar huis ga, meneer, ik word niet goed. Oh, goed. Kan ik iets voor u doen? Nee, ik word niet goed. Eh,
Ja. Nou, spreek jou de Relax Club aan? Ja, nou, ik zal proberen. Maar jij, madame Yvonne, u belt 070 en Vrij Nederland. 3 x 1 2 2 en u gaat relaxen. Is Nou, we zoiets? zien wel. En jij komt, als klant. Ja, zou wel willen. Goed, ik ben een... Goed, ja, nou, even kijken. Goed, moment. Even mijn relaxbank. Is er nog één? Prima. Zo. Zo, wacht even hoor. Ja. Moet even de Ja, straat hallo. Ja. Meneer Meijer? Ja, meneer, met madame Yvonne. Ja. Wat zegt u? Ja, van alles. Ja, wat u wil. Ja, het ligt eraan. Hoe lang? Nou, dat hindert niet. Het ligt eraan hoeveel geld u bij u heeft. Ja. Nou ja, we zullen zien wat we doen. Als ik ik hoor een wat neurotische bel. Ogenblik. Ja, meneer Meijer. Goed. Zo, hier een klant. Ja. Ogenblik, ja. Oh, komt u binnen? Ja. Als ik me even mag voorstellen, madame Yvonne. Hoe is uw naam? Hoe? Nou, Hoe is uw naam, meneer? zegt u maar Hans. Hans. Goed. Hans. Zo, meneer, u heeft afgesproken. Ja, ik heb Ja. geschreven, U ja. hebt geschreven, oké. Ja. Nou, ik zou zeggen, gaat u even zitten. U bent nog wel wat stijfjes, zie ik. Ja. Ja, als u op deze bank gaat, dit is een zogenaamde relaxbank. Gaat u even zitten, zal ik u even uitleggen wat er allemaal kan gebeuren. Ik zal u een klein, ja, dit is allemaal een beetje te stijf. Ja, dat zit Ik al zal heel u lang. even, meneer Hansenpans, ik zal u eventjes ik zal de bank even inschakelen. Ogenblikje, ik kom zo terug, even het grote boek halen of u ingeschreven Gaat u heeft. weg, u laat mij hier Ik laat alleen nu. deze bank nu even relaxen. Daar komt toch niemand langs, Ja, hè, hoop deze ik. begrijp Wat gaat u nu doen? Wat, Nee, u bent eventjes- dit ken ik helemaal niet, deze beweging. Ja, nou zou u denken dat dit helpt al? Wat zegt u? Of dit helpt, vraag ik. Ja, het helpt zeker. U heeft een verkeerde snelheid. U moet iets verder. Ja. Ja, nou is het nog niets, nee, dat ging wel lekker. Hou op, Ja, dit is ik zo... kan Kun je nu al afzetten, want ik heb pijn in mijn tenen. relax, maar zo, het is af. Ja. Oh, het zit nou op mijn hoofd. Ja. Dat is gewoon, ja. Gaat het ook nog ergens anders zitten, of weet u dat niet? Uitgeschakeld. Oh ja. Ja, maar ik ga het er Wilt u gewoon wel door een beetje verbinden. naast elkaar houden? Hoezo? Naast elkaar, ja. Oh, zo. Nee. Ja, het is naast elkaar beter, geloof ik. Oh, Ja. dacht u? Ja, Ik heb het dacht nooit zo wel. geprobeerd. Ik bedoel, Zo, meneer, nou moet u me even vertellen. Wat voor relaxmassage had u gedacht? Nou, ik laat mij verrassen. Ja, ik ook. Nee. Ik zou zeggen, gaat u gang. Nou, meneer, daar hebben we de massage met de mattenkloppers. Zo, ja. Hè? U gaat op een matras staan, Ja. ontkleed. Er komen Ja. 5 huisvrouwen binnen Oh. met Oh. mattenkloppers. Oh, wat leuk. Die gaan u zogenaamd afzuigen, Oh, stuk voor stuk. ja. En Alle dan? ledematen. En Ja. als dat opgehouden is, dan voelt u zich reuze relaxed. Oh. Goed, dat was dus de mattenkloppernummer. Dan Spreek mij hebben niet zo we- aan. Nee, dan hebben we nog een nummer met de rolmassage op de lopende band. Met Mies Dan gaat Bouwman. u- Nee. Die kunnen we er misschien wel bij roepen als u Oh, dat vind ik gaat. een reuze aardige mens, we ja. zullen hem even zien. Er is best meer rollen op de Kijk, band. Het is zo, u gaat op de lopende band staan. Ja, en dan komt ontkleed. Mies. Ja, Ja. dan komt Mies. Laten En- we even en bij BB zeggen. ook, of niet? En het wordt zo. Oh, ja. Als ik ophoud met Wil je dat nog één keer voor me willen doen? Ik wist niet dat je dat kon. Dan heb je nog een nummer met een bolhoed. Oh. Met een bolhoed. Ja. Met die bol. Dat is het Engelse nummer. Oh, is die? Ja, Oh. u heeft Moet hem ik er ook Engels bij praten Ja, of nee, niet? kijk, het komt zo.
Ja. U krijgt een vogeltje onder de bolhoed geplaatst. Oh. Op uw hoofd gezet het vogeltje wakker. En u gaat de bolhoed komt. Laat nou even uit. Ik weet wat God niet uit vandaan haalt. Er wordt dus een vogeltje op uw hoofd gezet, Ja. er komt een bolhoed Ja. overheen. Het Ja. vogeltje begint te pikken Ja. op uw hoofd. Ja. Als dit ophoudt, dan voelt u zich herboren. Zo. Goed, dat was het dan. Nou, laat u En daar maar zo- weer zitten, want ik vind het nu wel genoeg worden. Ja? Nee, ik geloof toch maar dat ik zie er maar vanaf. Nee, ik Nou, blijf dus toch ja. maar alleen, ben ik altijd geweest Oh, en nou ik ja, geloof in dat het het lied gaat eigenlijk u heel graag tussen met mij en niets mezelf moeten veel beter gaat. Nee, dank u Goed. wel.